ACL werd ik geopereerd in Amerika. En ja, ik mocht dus 2 maanden niet op mijn rechterbeen steunen. En ik moest 8 uur per dag in een bewegingsleden, ook voor die 2 maanden. Het was maar gewoon van door elke dag heen zien te komen en meteen erin als je wakker wordt. Zelfs de wekker ervoor zetten, want als je dat niet doet, dan loop je de hele dag tegen die 8 uur aan te hikken. Ik doe geen enkele concessie in wat ik moet doen. Ik wilde terugkomen. Terugkomen waar ik was gebleven. Hey Ruud. Hey. Alles goed? Ja, prima. Met Er jou? staat nog 0-0. Oh, goed. Nou, Ja. dan Ja. vallen we er middenin. Hey, dit is de kapper. Hola. Die gaat werken. Hola, ¿Cómo estás? bien, muy bien. Bien. Quítala todo. Pues vamos a quitar la barba. Vale, porque ahora empieza pues algo bueno para mí. Ahora la quitamos, no hay problema. Sí. Bueno, He hecho como está muy larga, Sí. lo primero que voy a proceder va a ser con una maquinita eléctrica que tengo ahí pequeña, a quitar. Luego después ya damos el Vale. jabón y Perfecto, afeitamos. muy bien. En wanneer was je baard het langst? Nou, rond die tijd. Ja, dan leef je ongeveer ja, als een clochard, zeg maar. Als iemand die de hele dag daar maar zit in zijn joggingpakje. Ja, dan laat je je baard eens maar staan en ja, je poetst je tanden, maar voor de verder rest lig je daar maar te kijken eigenlijk. Was dat een schot van Sneijder of wat? Schot van Sneijder, ja. Was hij een minuut of 20, 25 bezig. Maar je hebt natuurlijk enorm veel tijd om terug te denken en te bedenken welke fase je nu zit. Ja, dan weet je gewoon van nou, ik ben 32 en eer dat ik weer ga spelen ben ik 33. Ja, hoeveel jaar heb je nog? Kun je nog 1 jaar, 2 jaar, misschien 3 jaar spelen? Una barba dura. Es una gran barba para un gran jugador. Si no te encuentras cómodo, lo tumbamos más o lo ponemos más derecho. No, está bien. Het ultieme is natuurlijk gewoon op een training weer volledig in een training op kunnen gaan. Dat je een partijtje speelt 4 tegen 4, op scherp van de snede. Ja, ik heb gewoon 20 minuten volle bak getackeld, gevallen, opgestaan, gescoord. Alles gedaan en niet eens daarbij nagedacht. Ja, dat was weer heftig, ja. Ik ben gaan liggen in het gras, weet je wel. En gewoon even daarvan genoten van, jezus. Maar Ruud van Nistelrooy ligt op zijn rug in het voetbalgras, misschien wel kunstgras daar. Maar je kijkt naar de hemel en je denkt, dit is het. Ja, dat was het, ja. Ja? Ja. Zo. Si no vas a afectar mis labios también, ¿eh? No, no, no. La barba es súper dura. Y juega en la delantera. Si fuera la defensa sería un defensa durísimo porque tiene una barba como dura, como el alambre de acero. Yo, que estoy harto de afeitar barbas, llevo 45 años afeitando barba, no he tenido una barba en mis manos igual que la de él. Súper dura. Op een gegeven moment heb je dan weer dat je officieel rentree maakt, zeg maar, in het stadion. En ja, dat was ook mooi. Waarom was dat mooi? Ja, dat was meer de reactie van de mensen toen ik in het veld kwam. Ja, dat gaf me een heel goed gevoel. Zeker omdat we hebben natuurlijk een compleet nieuw elftal bij elkaar gekocht. En niet de minste.
namen zijn gekomen. En ja, wat is mijn rol daarin? Die mensen waarvoor je het dan eigenlijk ook doet. Ja, als die zo reageren, dan ja, dat deed me heel goed. Maakte het uit dat jongens als Kaká en Ronaldo kwamen voor jou, dat je dacht van, hé, nu gaat de pikorde veranderen in de club, voor jou ook? Ja, dat wist ik wel. Maar dat maakte me eigenlijk niks uit. Op een gegeven moment merk je wel dat hoe fitter ik werd, dan voelde je gewoon van wacht even, als hij dus weer topfit wordt, dan willen we wel, weet je, dan heeft hij echt wel een nummer. En als je dat weer voelt, dan denk je van oké, die kan het dus wel afdwingen. En ja, nu wordt het gewoon ook afwachten hoe het loopt. Met 3 schotten en Wesley Sneijder in de buurt. Maar de 2 voormalige werknemers van Real Madrid komen er niet uit. Uiteindelijk probeert Schotland uit te verdedigen. Dat wordt onmogelijk gemaakt door Dirk Kuyt. De 2 voormalige werknemers van Real Madrid. Ik hoor het. Lekker om te horen. Leuk. Je zit hier. Ik zit hier kijken. Voor die vleugelspits van het Nederlands elftal. Klopt het dat jij tot december hebt genomen om te kijken of je in de basis kunt spelen? Ja, ik neem gewoon mijn tijd. Ik bedoel, in januari heb je weer een moment van dat je even weer kan terugkijken van hoe is het half jaar verlopen. Hoeveel speeltijd heb ik gehad? Hoeveel minuten inderdaad heb ik gemaakt? Ja, Daar hangt vanaf eigenlijk simpelweg of je bij Real nog blijft tot aan de zomer. Of dat je misschien een besluit neemt. Ja, op het moment dat het niks wordt hier, dan merk ik het wel. Nou, dan kan ik met een aflopend contract kan ik gewoon in alle vrijheid doen wat ik wil. Hij doet het goed hoor. Ja? Het is echt... Nou, de zaak bestaat hier al 106 jaar, dus ze zouden het goed moeten kunnen. Aquí hay un buen remolino. Remolino. Sí, está Está redondo. está como cuando el agua se va por el desagüe. Het zou mooi zijn als we de 8 overwinningen kunnen pakken in de groep. Hè? Ja. De mooiste droom is natuurlijk dat je nog een WK kunt spelen. Ja, voor mij is het gewoon heel duidelijk dat ik ergens nog stiekem die droom heb. En daar wil ik me aan vasthouden. En dat is ook misschien een beetje nog erg voorbarig. Maar ja... Je weet wat de bondscoach gezegd heeft, hè? Bert van Marwijk heeft gezegd dat jij hem kan bellen. Oké. Nou ja, dat is in ieder geval fijn om te weten. Wanneer zou je hem bellen? Ik moet toegevoegde waarde hebben. Wat is dat? Nou ja, dat je dus inderdaad een verschil kan maken. Dat je dus weet van, ik speel bij Real Madrid. Ik speel in mijn wedstrijden, ik haal mijn niveau en ik score doelpunten. Ja, dan ben je dus een toegevoegde waarde voor een team. En hopelijk is dat een gevolg dat ik dan ooit nog in de Oranje kan spelen. Als het scenario zo loopt dat je regelmatig reserve bent hier, dan vind jij niet dat je moet gaan bellen met de bondscoach? Nee, dan durf ik nee. Durf je het niet? Dan durf ik niet eens te bellen, nee. In het centrum komen niet naar de schot heen. Vol, hè? Ja. Vleugels, ja. Esto es para suavizarlo, ¿eh? Wanneer zeg jij nou tegen jezelf, ja, ik ben oud? Weet ik niet. Misschien wel nooit. Ik voel me niet snel oud. Ik voel me nu helemaal niet oud. Persona nueva, no? Sí, no, eso es. Je hebt sporters die moet je wakker schudden en zeggen, je hebt nu de leeftijd bereikt en we zien aan je dat je niet goed genoeg meer bent. En je hebt sporters die het zelf zien. Bij welke club hoor jij? Ik moet misschien gewoon enorm afgaan of zo. Ik vind dat het einde ook moet beleven, denk ik. Maar dan wil je wel de afgang meemaken. Ja, ik denk het wel, ja. Tenminste, ik ben daar niet bang voor. Ik denk van, op je hoogtepunt stoppen. Van, weet jij veel, misschien is er nog wat. Grote internationale prijs halen nog. Nee, dat ontbreekt inderdaad nog. En het zal een enorme bak slagroom op die mooie taart zijn, maar op die baard. En ja. Ruud, tot ziens. Bedankt. Ik luister het af voor je. Quiero que venga otro día que te pueda. Claro. En gaat scoren. Ja hoor, het is gewoon Elia die scoort. En Nederland op een 1-0 voorsprong staat. En wellicht dus de kwalificatiereeks gaat maken met 8 gespeeld. Mi nieto, ¿eh? Dale un beso a la nieto. ¡Vete más! Sí, ja, mooi. Vente más.